Die karkens wordt die ter beschikking gesteld. Nee, die keep je wel. We kunnen direct wel leasen, maar als we ze keepje, omdat de Rabobank ons die centen voorzitter wil, kunnen we ze in één keer onskaffen. En een ier hoop ik dat ze van uzelf binnen. Die 2 ton die moeten op kleed komen, maar wil je hem dat geld waarom voorzien, maar dat ik een commercieel haalbaar model worden? Nou, dat mag dat zeker worden, want die kaartjes kost je €5 een dagkaart. Dus je moet eigenlijk 50.000 mensen bereid vinden in iertijd. Nou, dan komen hier een paar miljoen gasten in de stad, dus dat zal zeker lukken. En boven dat, ik denk dat heel jou het ik wil zo rondje mij rieden wil. Dus ik denk dat die 50.000 mensen net een hele grote tour worden zal. Maar die moeten €4 per dijkaart betalen. Die kunnen dan een hele dag hop on, hop off, op en afstappen waar ze willen. Je zei nou, we hebben 60 chauffeurs nodig. Waar zal dit al hier organiseren? Waar viert het uit? Dat viert uw sociale dienst wel zo. Die begeleidt die mensen. Die gaat zorgen dat er een hotelschool cursus komt, hospitality. Dus bij uw historisch centrum krijgen deze mensen een gastheeropleiding. Nou, zo zullen we die mensen goed krijgen voor deze belangrijke taak.